Het wie lang net wist dat er dit hier wel een vrouwensploeg in Snits wezen zoe. En te kwad om speelsters lieken de ploeg op te brekken. Troch talenten uit eigen jeugd te heljen had Snits dit hier toch een ploeg die het mooi maken in de B-League. Ja, in de zomer stonden we er natuurlijk niet zo best voor. We hadden nauwelijks een team en meiden die eventueel weg zouden gaan. Dus ik heb zelfs hele jonge meiden erbij gehaald die eigenlijk nog niet helemaal klaar zijn voor de B-League. Dus ik denk nou, we moeten maar zien hoe het gaat lopen. En nu staan we bovenaan. Dus ja, wat moet ik zeggen? Het gaat de ploeg van de Wien en na de eerste helft van het seizoen is Snits koprenner in de competitie. De ploeg van coach De Zager had maar één wedstrijd verloren en hier terug komt het kampioenschap dichtbij. Ik ga altijd voor de eerste plek, maar dat moet wel reëel zijn. Als we zo doorgaan komen we een heel eind. Alleen ja, laat die meiden dat maar lekker roepen. Laat zij maar roepen dat ze kampioen worden. Dan roep ik gewoon hard met ze mee. Dus, Nou ja, wij nou de eerste helft te gaan van het seizoen, dus dat is natuurlijk wel wat te betiert om te sissen. We krijgen nog weer moeilijke uitwedstrijden. Maar ja, top 3 is er sowieso wel in, denk ik. Haast geen ploeg en een jelly letter toch boppen onsteen in de competitie. Het is de vrouw op een kop. ja, kijk, als je bovenaan staat heb je natuurlijk ook wel een paar hele goede speelsters. Hè? Het zijn natuurlijk niet allemaal zesjes in ons team. Er zitten natuurlijk een paar hele goede bij. En je hebt altijd een paar waterdragers ook nodig. Ja, dus dat is in elk team. Ja, we wisten net wat we konden verwachten. We hebben natuurlijk net heel veel speels. Dus mocht er wat gebeuren, dan wordt het heel lastig. Maar ja, tot nu toe gaat het heel goed. En om dit hier goed uit te sluiten moet Snits winnen van de nummer 1 lijst, Han Volleybal uit Gent, een dorp dicht bij Nijmegen. Han is een opleidingsploeg van jonge talenten maar een gemiddelde leeftijd van 17 jaar die haar sport en studie combineren kunnen. En Snits had een makje. De vrouw van Han had geen skivakantie in de goede servicedruk van Snits. De eerste en tweede set werden heel eenvoudig gewonnen. Binnen het uur had Snits een wedstrijdpunt op 24 alve, maar de vrouw van Han willen nog net onder de douche en zetten alles op alles en komen knap ta 24 nieuwtjes waarom. Maar even later maakt het Snits dan toch die werk. En ze lieten zien dat net alleen Han jonge talenten had, want de 15-jarige Elise Kroontje slaagt het winnende punt binnen. En zo winnen de Snitsers haar wedstrijd met 3-0. Het trainen is leuker, denk ik. Nou ja, ik vind wedstrijden altijd leuker. Maar dit hadden we zelf net verwacht dat het zo makkelijk zou gaan. En ja, werken in Snits komen, hè? Stel je hem zo promoveren, is dat helbaar met deze ploeg of moet er dan echt wat bij komen? Nou, ik denk dat er dan wel wat bij moet komen. Maar ja, ik denk wel dat er wat bij moet komen. Ja, de financiën moeten ook alweer goed wezen. Was in de A-League spelen. Dus dat is ik nog maar uitvregen mocht dat lukken. Hier hoe 12 13 wedstrijden binnen en dan stier we mijn kampioen. Het zou mooi wezen, ja. Ik hoop dat het zo leuk wezen. Altijd leuk natuurlijk. Sneek is van oudsher natuurlijk een volleybalstad, hè? Dus het zou mooi zijn als dat terugkomt.